Gemeente sluit de Nissenhof. Reiland start 6-jarige VMBO-MBO-opleiding. Het is vandaag 6 februari. Dit is het PLMA-journaal. Directrice Anita Achte-Peters mag in de Nissenhof geen kindercentrum meer exploiteren. De gemeente heeft woensdag het exploitatieverbod aan de directrice en tevens eigenaresse overhandigd. Aanleiding voor de maatregel zijn de ontwikkelingen van de afgelopen dagen. Verschillende ouders hebben bij de politie, gemeente en GGD melding gemaakt van mishandelingen door de directrice, bestaande uit te hard verbaal en fysiek aanpakken van kinderen. Zij ontkent overigens. De directrice had vorige week al te horen gekregen dat ze niet meer welkom was. De afgelopen dagen haalden diverse ouders hun kinderen weg bij de Nissenhof en stapte de oudercommissie op. De spanningen binnen het centrum liepen steeds verder op, aldus een rapport van de GGD. Op het Reiland College start vanaf aankomend schooljaar een 6-jarige technische VMBO-MBO-opleiding. De Venrijse school wil hiermee inspelen op de behoeften van nu en straks in het bedrijfsleven. Natuurlijk is techniek altijd een belangrijke sector geweest. De vraag naar personeel is echter ook steeds meer gericht op mensen die gespecialiseerd zijn in nieuwe technieken. Dat is een stuk breder dan de ambachtelijke vaardigheden die ooit geleerd werden. Om de opleiding beter aan te sluiten op de vraag van het bedrijfsleven start het Reiland College vanaf augustus een 6-jarige VMBO-MBO-opleiding. We gaan dus vanaf het eerste jaar hebben de kinderen de mogelijkheid om voor techniek te kiezen. En daar hebben ze een opleiding van 6 jaar. We denken daar uiteindelijk tijd mee te winnen. Daar hebben ze een MBO-diploma op zak. Er zijn 2 praktijkgerichte programma's. Een technologieroute, bedoeld voor VMBO-T-leerlingen, en een vakmanschapsroute voor VMBO-basis en kader. Het onderwijs wordt gegeven aan de hand van thema's waarbij andere vakken aansluiten op het onderwerp. Ze gaan dus aan projectmatige opdrachten werken. Dus bijvoorbeeld over zon of over water. En er wordt eigenlijk vanaf helemaal het begin simpel bekeken van welke dingen komen nou in die technieken voor en wat heeft er allemaal mee te maken. Allerlei andere vakken die worden er ook bij betrokken, bijvoorbeeld natuurkunde. En stel dat ze bijvoorbeeld Engels een stukje tekst hebben, dat heeft dan ook met het project te maken met wat ze op dat moment eigenlijk aan het doen zijn. Dus dat is eigenlijk allemaal een beetje op elkaar afgestemd. Het Reiland College wil af van het idee dat techniek voornamelijk te maken heeft met ambachtelijk werk, zoals timmeren of bouwen. Techniek is een stuk breder en overal om ons heen in de moderne wereld. Met hedendaagse voorbeelden en toepassingen wil de opleiding techniek boeiender maken voor de leerlingen. Nou, wij denken dus als we meer inspelen op de belevingswereld van de leerlingen, dat we de techniek wel een stuk aantrekkelijker kunnen maken. Denk bijvoorbeeld aan de Voice of Holland of aan de telefoontjes waar leerlingen toch heel veel mee bezig zijn. Je zou bijvoorbeeld kunnen zeggen, we gaan een appje ontwerpen. Ik denk dat dat voor een leerling toch wel heel erg aanspreekt. Het Reiland College is op dit moment een scholengemeenschap voor alleen voortgezet onderwijs. Om de techniekopleiding ook tot een volwaardige vervolgopleiding te maken, wordt samengewerkt met het mbo en bedrijfsleven. Daar zijn al afspraken gemaakt om die samenwerking te gaan doen. De mbo om dingen die wij hier op school niet aan kunnen bieden of dingen waar wij geen kennis of materiaal van hebben, om dat extern te gaan doen, om dat buiten de school te gaan doen. En de bedrijven om ook dingen die wij niet hebben en die zelfs misschien de mbo-scholen niet hebben, om die te zien. Bijvoorbeeld 3D-printen, iets wat vaak dure machines zijn en voor een school heel moeilijk zijn om die zelf aan te schaffen. Dus dat we dat elders kunnen gaan bekijken bijvoorbeeld. Gisteren konden basisschoolleerlingen al wat meer informatie krijgen over de nieuwe techniekopleiding. Tijdens het open huis was een lokaal speciaal ingericht met allerlei technische toepassingen, zodat de kinderen al een idee konden krijgen van wat je allemaal tijdens die 6 jaar kan doen. Je bent vandaag hier op het Reiland aan het kijken. Waarom ben je hier? Voor de 6-jarige techniekopleiding. En je hebt al een beetje rondgekeken. Lijkt het je wat? Ja. Wat lijkt je er leuk aan? Vooral het samenwerken en dan mag je het maken, ontwerpen en dan ook weer uittesten. Dat is wel leuk. Je staat nu in een lokaal en dan gaat het over een 6-jarige VMBO-MBO-opleiding. Lijkt dat je wat? Ja, denk het wel. Want wat vind jij van techniek?
Best wel leuk. Doe je er al wat mee? Ja, thuis niet. Maar vorige week heb je wel iets met techniek gedaan. Ja, bij het Focus. En toen had ik een autootje gemaakt waar je potloden en pennen in kan doen. Weet jij al wat je later wil worden? Nee. Nog helemaal geen idee of heb je wel een klein beetje richting? Met mijn handen gaan werken, maar. Het Rijnland College start per 1 augustus met de technologische opleiding. En voordat het zover is, wordt er druk gewerkt aan het lesprogramma. Vanochtend hield basisschool Petrusbande een sponsorloop om geld in te zamelen voor de kinderen in Zambia. Leerling van de school Xavier Friese gaat naar het Afrikaanse land om daar vrijwilligerswerk te doen en een nieuwe school op te bouwen. Zo jongens en meisjes, papa's en mama's, hebben jullie er een beetje zin in vandaag? En vandaag jongens gaan wij proberen zoveel mogelijk geld binnen te halen voor de kindjes in Zambia. En daar gaan jullie heel veel rondjes voor rennen. Onder grote belangstelling gingen de kinderen van start. Burgemeester Hans Gielissen deed de officiële opening. De leerlingen kregen een warming-up van Jorianne Jansen voordat zij rondjes om de school konden gaan rennen. De kinderen waren door allerlei familieleden en bekenden gesponsord. Zelfs de allerkleinste deden hun uiterste best om zoveel mogelijk rondjes te rennen. Ook de nationale pers was aanwezig bij het evenement. Het NOS Jeugdjournaal en Hart van Nederland maakten opnames van de sponsorloop. Xavier vertrekt over precies 11 dagen naar Zambia. Via zijn website houdt hij iedereen op de hoogte van zijn avontuur. Tot zover het PLMH-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het bewolkt. Er zijn perioden met regen. Morgenochtend regent het tijdelijk iets harder. In de loop van de middag wordt het half tot zwaar bewolkt en komen er zonnige perioden. Het wordt maximaal 12 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.